vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. We gaan vandaag een energiereading voor je doen en we gaan eens even kijken wat de energie is. Ik heb er zin in en laten we eens gaan kijken. We beginnen dit keer met het meisjesdek. Dus van dit dek. Voor de energie op dit moment. En we hebben in gesprek gaan. En we hebben geven. We gaan een kaart van wijsheid van het orakel. Dus van dit dek. En we hebben observeren. We hebben groeien. En we hebben waarom. En we gaan een kaartje van het uurdek. Dat is van dit dek. Ah, precies in het water. En we hebben in het licht. Wauw, prachtig. Het valt precies in het water. Dus je moet ook heel veel loslaten om in het licht te komen. Hele mooie energie. De kaart nog een beetje afdrogen. En we hebben in de zon. Wauw, prachtige energie. Hele stralende energie wat hier naar voren komt. Bij de ene kaart. De eerste kaart die we hebben is in gesprek gaan. Je ziet hier een meisje, ze zit op bed en tegenover haar zit een slak. En die slak die symboliseert jouw innerlijk zelf, dat kleine zachte stemmetje in jou. Het is heel belangrijk dat je in gesprek gaat met jezelf. Deze kaart is een 10. Dat wil zeggen, het einde van een cyclus komt eraan. Maar laat ik in je zien dat jij nummer 1 bent, dat alles bij jou begint. Dus je gaat wijsheden krijgen van je innerlijk zelf. Je innerlijk zelf gaat je dingen vertellen. Hele mooie energie. Want we hebben hier geven. Kaart nummer 14 is een 5. Een 5 is verandering. Hier zit hier een meisje en ze geeft dit konijntje te drinken. Hele mooie energie. Dus je straalt liefde uit. En je hebt observeren. Dingen bekijken. Kaart nummer 49 is een 13. Is een 4. Dat wil zeggen, je bent aan het werk aan je fundering. En je bent aan het observeren. En je hebt hier chaos en conflicten. Je bent aan het groeien. Je ziet hier een zebra en die is aan het veranderen in een giraf. Dus je bent groter en groter aan het worden. Een hele mooie energie. Heel veel verandering. Dus ik kaart nummer 33. Hele sterke energie. En daarnaast hebben we waarom. En dat is in kaart nummer 31. Is in de 3-eenheid en het is een 1. Weer dat jij nummer 1 bent. En ook hierin zie je dat er allemaal wijsheid naar je toe komt. Er komt een boek naar je toe. Er komt wijsheid naar je toe. Dus je innerlijk zelf gaat je iets vertellen waardoor je groei krijgt in je leven. Want je hebt hier in het licht van de universe allemaal mogelijkheden, allemaal kansen die er in je leven zijn.
Je staat hier in de sterrenhemel, zeg maar, in het licht. Alles is helder om je heen. En het zijn allemaal kansen, allemaal mogelijkheden die de universe je aanbiedt. Dus je staat helemaal open om alles te kunnen ontvangen in je leven. En je loopt in het licht van de zon. Hele krachtige energie die om je heen hangt. Je loopt dus elke dag in het licht van de universe. Prachtige energie. Dus allemaal nieuwe mogelijkheden die bieden zich aan in je leven. Door in gesprek te gaan met jezelf. Met dat kleine zachte stemmetje. Ik ga voor in gesprek gaan met jezelf, universum. En dat doen we even met het kleine tarotdek. Voor in gesprek gaan met jezelf. En je hebt de hoge priester. In de drie-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en universe. Dus je gaat in gesprek met je innerlijk zelf. Hele sterke energie. Hele goddelijke energie. Door in gesprek te gaan met jezelf, kom je heel dicht bij de universe. Want je hebt hier de koningin van de munten. En dit is, is ook wel een zakenvrouw. Iemand die blijft investeren. Ze is ook afgebeeld met de rijkdom om haar heen. Hele krachtige energie. Dus je bent aan het investeren in jezelf. Hele krachtige energie. Want je hebt die geven. Je wil geven. Je wil je gaven de wereld inbrengen. Ja, dan gaat het voor het geven nu, hè. En je hebt de koning van de zwaarden. Je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. In de koning van de zwaarden. Hij zit hier op zijn troon. Een hele intelligente koning. Een hele krachtige koning. Hij maakt hele duidelijke beslissingen. Wel overwogen. Hè? Want je ziet dat hij zit hier op de troon en er vliegen allemaal vlinders om zijn hoofd. Dus je maakt hele mooie en goede beslissingen in je leven. Voor jezelf. En je hebt de kracht. Je staat dus in de kracht. In de kracht van de universe. Een hele krachtige energie die om je heen hangt. Je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. Om jouw gaven de wereld in te brengen. En je hebt die observeren. Dus je bent met iets bezig en je bent aan het observeren. Om groter en groter te worden. Dan kan ik voor het observeren nu hebben. En je hebt hier de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden is dat je ergens tegenop ziet. En dat je er heel erg mee bezig bent in je hoofd. Dus er is iets in je leven en daar ben je heel erg mee bezig en daar lig je s'nachts ook wakker van. Je ziet die vrouw die ligt hier tussen de zwaarden. Dat zijn al die stemmen die in je hoofd zich afspelen als je s'nachts wakker wordt. En eigenlijk niet meer in slaap kan komen van... Je ziet overal spoken op de weg. Laat ik uit voor het observeren. En de 9 van zwaarden universum. En je hebt de 10 van zwaarden. Wauw, een prachtige energie. En de 10 van zwaarden is dat iets klaar is. En je ziet deze vrouw hier zitten, ze heeft haar hand op die doodskop. Dus iets houdt op. Iets, daar ben je helemaal klaar mee. Je hebt het geobserveerd, je hebt het bekeken. Van links, van rechts, van boven, van onder. En je lacht er s'nachts wakker van. Want je hebt die groei. Je wordt er groter door. Doordat je dit loslaat in je leven, word je groter. Dan ik had wel de groei in je weg, maar dat loslaten. En je hebt de dwaas. Een nieuw begin. Je gaat dus echt van een 10 van zwaarden naar de dwaas. En de dwaas is de nulkaart. Helemaal aan het begin staan. Op pad gaan, een nieuw leven beginnen. En je ziet deze vrouw hier gaan. In de zon. Ze heeft een heel klein tasje bij zich. Er zit de wijsheid en kennis in. Alles van wat je geleerd hebt in je leven, dat neem je mee je nieuwe toekomst in. Want je bent aan het groeien. Je bent groter aan het worden. Je bent van een zebra een giraf aan het worden. Hele vergrotende energie. En je hebt hier de 4 van zwaarden. Het is heel belangrijk dat je elke keer de rust neemt voor jezelf. Dat je jezelf opnieuw oplaadt. Voor mensen vergeten dat je jezelf moet opladen. In die kracht komen te staan. Even één worden met moeder natuur. Even een boom knuffelen. Even één zijn met alles om je heen. Want we komen uit de natuur en wij zijn natuurmensen.
Alles om ons heen is beton. Maar het is de kracht van de natuur. Het één zijn met alles om je heen. En je hebt hier waarom. Er komt allemaal kennis naar je toe. Je enig zelf vertelt je iets en daar word je groter van. Je krijgt inzichten. We gaan elkaar voor waarom niet weten. En dat is een kaart 31, is een 4. Dat is je fundering waar je op staat. Dus je fundering wordt kennis. En je hebt de 7 van zwaarden. Dat is ook wel de dief in de nacht. Hele snelle energie. Dus een hele snelle energie komt naar je toe. Heel snel ga je inzien van, hey, maar dit wordt wat ze bedoelen. Dit is die verandering die er voor mij moet plaatsvinden. Ik ga nog een kaartje universum van de nalatenschap van de Goden. Voor die inzichten die naar je toe komen, die hele snelle energie. En je ziet hier een vrouw die staat op het slagveld. En ze heeft een hele bos met zwaarden onder haar. Dat is de zwaarden van de vijand, die maak je buit. Dus heel snel komt de kennis naar je toe, waardoor je groter wordt. Nog een kaart in het universum. En je hebt de koningin van de staven en de ridder van de munt. Prachtige energie. Hele vurige energie. De koningin van de staven. Die hele krachtige energie. We hebben net de maand augustus achter de rug van de leeuw. Die hele krachtige energie. Dit is die leeuwenergie. Die hele krachtige energie. Het manifesteren. Hele krachtige energie. En je hebt hier de ridder van de munt. En de ridder van de munt is een hele zorgvuldige ridder. Dit is een van de meest succesvolle ridders die er is. Dit is iemand die bekijkt alles van links, van rechts, van boven, van onder. Voordat hij een beslissing maakt welke kant je op gaat. Dus die kennis die naar je toe komt, die bekijk je heel wijs en dan maak je een hele duidelijke beslissing voor jezelf. Zo doe ik het, die kant ga ik op. En daar is volle liefde door je. Want alles is groen in deze kaart. En die paden die stijgen. Dus iets wat je heel graag wil. Hele warme energie. Want je wil iets heel graag. Dat is die kennis. En je hebt hier al die kansen. Al die kansen die voor je liggen. De universe laat je het inzien, want je loopt in het licht van de universe. Ik ga de kaart voor die kansen in het universum. En je hebt de hangman. En de hangman is het inzien, de tijd nemen voor jezelf. Het investeren in jezelf. Deze man hij hangt aan ons erboven. Hij neemt de tijd voor zichzelf. Inzicht te krijgen. Wat wil ik? Welke kant wil ik op? En je hebt de schildknaap van de staaf. En de schildknaap van de staaf is helemaal in het begin staan van de situatie. Van iets wat je heel graag wil. Je staat in vuur en vlam hiervoor. Dit is wat je heel graag wil. Dus een van die dingen die je heel graag wil, daar krijg je helderheid over. En dat ga je volgen. Want je volgt je hart. Want je loopt in het licht van de universe. In de zon. In die pure kracht. En je gaat vooruit. Hè? Je ziet het mannetje die loopt. Dus je gaat vooruit. En je hebt naar het licht. Wauw, wat een prachtige energie. Je brengt iets naar het licht. Zo mooie energie. Je ziet hier een engel en die brengt iets naar het licht. Dus je zet iets in het licht. Het kan dus ook een waarheid zijn die je in het licht brengt. Iets van jezelf wat je in het licht brengt. Iets wat je loslaat. Want je hebt hier dat loslaten, het ergens mee klaar zijn. En dat zet je dus in het licht. En doordat je in het licht zet, lost dat volledig op. Hele mooie energie. Want je bent aan het investeren in jezelf. Je bent die koningin van de munten. En je staat in de kracht van de hoge priester. In de drie eenheid. Jij, je en ikzelf in de universe. Je werkt dus samen met de universe om een verandering plaats te laten vinden in je leven. Want het is tijd om feest te vieren. Je hebt
iets gehoord van je innerlijk zelf en die heeft iets verteld en nu is het tijd om feest te vieren. Een hele mooie energie. Even lekker, je ziet hier ook water erbij. Allemaal emoties loslaten. Ze is geblinddoekt. Ze luisteren naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Het is tijd om feest te vieren. Hele mooie energie. Want je hebt die gegeven. Een duidelijke beslissing maken in je leven. In die kracht staan. Het is een hele krachtige energie die om je heen hangt. Ja. Die ace. Zo'n beetje. Dus het overstromen in de liefde. Want je geeft de liefde. Het komt uit jou. Je straalt. Je straalt die positieve energie de wereld in. Hoe meer jij straalt, hoe meer mensen jij beïnvloedt met je positieve energie, met je pure kracht. Want je hebt iets ingezien. En je laat dat los. Je bent er helemaal klaar mee. Je hebt het geobserveerd. Je hebt er wakker van gelegen en nu heb je een beslissing gemaakt van dit laat ik los, dit laat ik gaan. Dit heb ik geen zin meer om dit nog langer te dragen in mijn leven. Maak een hele duidelijke beslissing voor jezelf. En je hebt hier de 9 van munten en de ridder van de zwaarden. Hele mooie energie. Je krijgt wijsheid door van je innerlijk zelf. Je ziet hier een vrouw die staat in een eigen tuin. En deze vrouw staat in het grote succes. Allemaal succes wat er om je heen is. Je ziet hier ook een regenboog omheen met allemaal munten. Allemaal succes. En ze heeft een vogel in de hand. En die vogel symboliseert jouw innerlijk zelf. Dus je intuïtie vertelt zoiets. En dat volg je op. Want je hebt hier de ridder van de zwaarden. De ridder van de zwaarden is ervoor gaan. Met getrokken zwaard. Recht op je doel afgaan. Met een getrokken zwaard van dit, daar haal ik weg. Hier stop ik mee. Hier ben ik helemaal klaar mee. Want je hebt hier een nieuwe weg. Je hebt hier groei. Groter worden. En de tijd nemen. Het is heel belangrijk dat je die tijd neemt voor jezelf. Die tijd is zo belangrijk. Even aarde met moeder aarde. Even eens zijn. En je hebt de 9 van zwaarden. En je lag er wakker van. Je lag je hele tijd wakker van. Voor die nieuwe stap in je leven. Voor die nieuwe stap, voor die groei. Je hebt een beslissing gemaakt. Je hebt een beslissing gemaakt voor jezelf. Met getrokken zwaard ben je die nieuwe toekomst ingegaan. Want je hebt de helderheid gekregen van de universe. Je bent ervoor gegaan. Je hebt een buit binnengehaald. Je hebt de zwaarden van de vijand buitgemaakt. Want je hebt hier nog een keer de 7 van zwaarden. De dief in de nacht. Hè? Hij is hier ook echt afgebeeld als de dief in de nacht. Dus het gaat dus heel snel gebeuren. Heel snel verandert er iets in je leven. Komt er een hele grote waarheid aan het licht. Een hele grote waarheid. Dat boek van de waarheid komt naar je toe. En dan maak je een hele duidelijke beslissing voor jezelf. Een hele overwogen beslissing. Een hele krachtige beslissing. Om een nieuwe weg te bewandelen in je leven. Want je hebt hier al die kansen van de universe. Je hebt hier die zelfreflectie. En helemaal aan het begin staan. Helemaal aan het begin van de situatie. Zo, wat een energie hier. En je hebt hier de 6 van staven en de wereld. Een hele cyclus is klaar. In één keer, bam. Een hele cyclus is klaar in je leven. Je staat in dat grote succes. De 6 van staven. De succeskaart. De triomfkaart. Je ziet hier een ridder die komt de stad binnenrijden. En de hele stad juicht. Omdat je een beslissing hebt gemaakt voor jezelf uit pure kracht. Je hebt er heel veel voor geïnvesteerd. Je ziet hier een man staan, hij staat op de zandloper. Die zandloper is helemaal leeg. En je bent al die sterrenbeelden doorgegaan. Om dit te bereiken in je leven. Een nieuwe weg die je bewandelt. Want je brengt iets naar het licht. Je zet het in het licht van de universe. En doordat je het in het licht zet, lost het op.
Kleine kaart voor de het ligt er nu verder. En je hebt hier die page of staaf. Nog een keer. Nog een keer aan het begin staan. Aan het begin staan. Je brengt iets naar het licht. En dit wil je heel graag. Dit nieuwe begin in je leven. Ja, dat staat ook onder de dwaas. Dat nieuwe begin in je leven. In het licht van de universe. Voor dat grote succes. Want je hebt hier de 10 van staven. En de hoge priesteres. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie. En je laat iets los. Mijn keel. Mijn stem begeeft het helemaal. De 10 van staven. Het loslaat. En je ziet hier een man die heeft een hele grote bos met takken bij zich en die sjouwt hij naar huis. En dat doet hij elke dag. Dus het is heel belangrijk dat je dit losbaat. Dat je dit teruggeeft aan de universe. Want het is klaar. Je wil dit niet meer dragen in je leven. En je luistert dus heel goed naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Maar daar komt de wijsheid vandaan. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.